Goedemiddag, spreek ik met dokter Van Houtenhoven? Nee, u spreekt hier met de nieuwe dokter, dokter Van den Bossen. Wat kan ik voor u doen? Ja, dokter, ik zou graag een huisbezoek aanvragen, want mijn man die loopt al 2 dagen te hoesten, 's nachts ook. En ja, ik doe echt geen oog niet meer dicht. Momentje, ik neem mijn agenda erbij. Ik zal eens kijken. Het is nu spreekuur, dus redelijk druk. Zou in de late namiddag voor u passen, tegen 4:30. Ba-da-da-da-da.